Vastgeloofsvereniging De Ketelaars. Een heel bijzonder clubje, een hele bijzondere vereniging. Niet sinds een paar jaar, nee, al vanaf 1883 vieren we hier op Stijl vastgelovend wie dat aan de lijn op Stijl gevierd kan worden. We hebben geen prins, maar we hebben een Vos Lucifer. We hebben ook geen Rood van Elf, maar we hebben een bestuur wat samen met Vos Lucifer erop uittrekt en overal bij de andere verenigingen een bezoekje kunt brengen. Wat maakt deze vereniging nu bijzonder? De Vos Lucifer, we hebben ook een jeugd Vos Lucifer, maar we hebben nog meer. Het Keertergericht, dat is eigenlijk de oorsprong van deze vereniging. Het Keertergericht, hoe alles recht wordt geproot wat krom is, maar ook hoe zaken krom weer geproot die recht zien. Door gewoon wij als vastgeloofsvereniging uitstralen hoe wij verstaan. Een uniek clubje, een unieke vereniging. En we trekken er met de optochten ook op uit. We blijven niet op Stijl, we gaan ook naar Tegelen. Met onze duvelswagen en met onze richterswagen gaan wij daar laten zien hoe wij verstaan. Dat doen we al, zoals gezegd, vanaf 1883. Maar vastgelovend van toen is niet te vergelijken met de vastgelovend van nu. En de vastgelovend van nu die zal ongetwijfeld anders zijn dan de vastgelovend die straks in de toekomst gaat ontstaan. En daar zijn wij natuurlijk als vereniging ook druk mee bezig. Niet alleen als bestuur, maar met al onze leden en ik hoop ook alle inwoners van Stijl. Want wij als vastgeloofsvereniging De Ketelaars zijn groot op het feit dat wij hier op Stijl in het kloosterdorp op zo'n manier vastgelovend vieren, maar we gaan er ook vanuit dat de inwoners van Stijl groot zijn op deze vereniging. Vastgelovend op Stijl, voor duvels goed zeggen we wel eens. En dat menen we ook. Niet alleen nu, maar ik hoop ook voor alle jaren die nog gaan komen. Vastgelovend op Stijl, voor duvels goed. Nu en zeker straks.